Mooi vlot. Maar Ben. Nou, een goeie morgen. Jo, ben je er ook aan de gang? In de woord? Wat moet er gebeuren? Druk, maar ik ben wel beter ja, met de boord. Wat moet er aan gebeuren? Ik maak je alles van aluminium. Zet weer hout. En nou, dat weer even ratten. Dus ik zei, dan haak ik het al even van aluminium. Nou, dan prutsen we wat mee om. Hoe lang ben je hiermee aan de gang? Ah, daar ben ik al een schofje mee aan de gang, ja. Maar je dat in vaarten, hè. Het materiaal meteen zo goed keer omhoog, dan wordt weer bij de sloopwaai. Nou ja, maar net een vol kostje. Zo komt Jan Splinter door de winter. Dat bedoel ik. Ja, mijn pensioen ga je het net zo rond, no? Dan moet je een beetje rustig aan. Nou, je bent op zich verder, want je bent al wel een heel eind volgens mij, als ik het zo inshow. Pensioen houden we er al even lasken. Daar had ik een mandje voor in Leeuwarden. Dat weet je hoe dat we klaar zijn. Het is nog net helemaal klaar, maar ja, dan blijf mij ophouden. Hè? Ik zei, nee, de vakantie maakt je het al. Nou ja. Ben je altijd te visje met het bootje? Ja, dat is een visje, ja. Mijn vrouw zei het wel te vaak. Waar vis je dan ook? Snoekbeers. Snoekbeers en snoek. Maar liefst snoekbeers. En waar dan? Gewoon van al huis is maar hier in bedaard? We waren hier aan het water, dus ik kan zo van hoe in de boot tappen. Nou ja, dan de ene keer ben ik die kant uit, de andere keer ben ik die kant uit. En ik ben ook wel eens naar een tegeltje maar, dan dat ik hem op het trailen en dan uit de lei heen. Of uit een zwemmer. Waar vangt het best? Ja, dat is heel verschillend. Het had putten met watermeidje en stroming. Zie je maar dat ik, als het dier net stroomt, word ik net bieten. Ik ga liever de Engels al wat opbrengen en dan een beetje van de natuur genieten. En dat gesmied de hele tijd, dat ik heb alleen maar het einde van. Dat is je net al jouw besteed. Nee.